In deze les wil ik je een simpele techniek laten zien die je toe zou kunnen passen wanneer je een model met donker haar gefotografeerd hebt. En dat haar dat wil je ietsje highlighten om het beter uit te laten komen. Om te beginnen ga ik boven naar de menubalk en ik zie daar laag staan. Kies hier voor nieuw en daarna voor laag. Het enige wat ik hier doe is de modus meteen omzetten naar kleur tegenhouden. En ik klik dan op oké. Ik zou de lage naam kunnen geven, maar dat is nergens voor nodig. Omdat er veel meer lagen hier toch niet gemaakt zullen worden. Dus ik klik nu meteen op oké en die laag die staat er. Wanneer ik daarna kies voor bewerken, vullen. En dan kan ik hier van alles kiezen, maar in dit geval kiezen we voor 50% grijs. Klik ik op oké. Foto ziet er nu ineens niet meer uit, maar wanneer we in het venster lagen kijken, kunnen we daar een laagmasker aanmaken. Wanneer je dat doet met ingedrukte Alt-toets, dan wordt het een zwart masker waarmee de laag eigenlijk ineens verborgen is. Precies wat we willen, want wanneer we er nu voor zorgen dat de voorgrondkleur staat ingesteld op wit, kunnen we hier het penseeltje pakken en kunnen we gaan beginnen met het aanbrengen van die highlights. En je doet dat simpelweg door met de richting van die haren mee hier en daar doorheen te ruisen, zou ik bijna zeggen. En maak je geen zorgen wanneer je ergens klikt wat niet de bedoeling was. Zet gewoon de voorgrondkleur even op zwart en je veegt het zo weer weg. Ik ga nu weer verder met wit. Nog een paar gebiedjes toevoegen. Ga er een beetje spaarzaam mee om en verander zo nu en dan van penseelgrootte. En dan aan het eind kun je altijd nog zeggen van, nou, het is nu allemaal een beetje te veel. Ik draai de dekking ietsje terug. Bekijk dan de verschillen door het oogje voor laag 1 uit en aan te knippen. En je ziet vanzelf wat je gewonnen hebt. Succes ermee!